is een baba. Zo kan je react gaan. En als je met papa gaat. Of het een... Lekker. Ik heb de foto wat gezien, pink moe. De foto wat papa zien, pink moe. Van die slaspapier. Ja, dan maak ik slaspapier pink. Juist. Wat is met jou heen? Met mij maak ik die pink. Maak er een rooi pink. Juist. Ze zijn wel bij die huis. Tarantolen, kijk wat olifanten zien. Kijk. Dankie Anja, dis baie nice van jou. Dis baie goeie maniere.